vandaag was het open dag bij Hoort Swin voor kinderen van de basisschool van 8. En wij hebben geholpen bij het vak techniek en daar hebben kinderen werkstukjes gemaakt. En daar hebben wij ze mee geholpen en ze begeleid om hoe je dat moest maken en zo. Fotolijstjes en van die draaitollen en een sleutelhanger. Ja. Ja, laten ze een fotolijstje zien. Nou, dit is een fotolijstje. Oh ja, het is voor een kleine foto. Ja. Nou, je hebt eigenlijk gewoon een kunststoffen plaatje. Ja, en dan laat je dat smelten. Dan moet je dat eerst veilen dat het mooi glad wordt. En dan laat je dat smelten op een warme plaat. En dan kan je dat buigen en dan kan je het zo eens vorm brengen. Het Swin College is veel in het nieuws geweest. Zeeuws-Vlaanderen is veel in het nieuws geweest. Want het ging niet goed in de zin van dat het voortbestaan van in eerste instantie het Swin College en later ook de andere scholen in Zeeuws-Vlaanderen stond op het spel. We hebben daar een lange lobby en heel veel gesprekken en onderhandelingen over gevoerd. En dat heeft gelukkig geresulteerd in een akkoord. De taskforce heeft een eindadvies uitgebracht en dat heeft u misschien ook in de krant gelezen. Dat betekent dat het Swin College, een school in Terneuzen, want die 2 scholen daar die gaan fuseren, die blijven bestaan en ook in Hulst blijft ook onderwijs. Dat betekent dat alle kinderen in Zeeuws-Vlaanderen thuis nabij naar school kunnen, nu en ook in de toekomst, en daar hun diploma kunnen halen in de richting die bij hen past.